van harte welkom bij het voorprogramma. Een programma van L1 en Pop in Limburg over allerlei dingen die spelen in de Limburgse muziekscene. Met dit keer goed nieuws, want De Wolf is terug. Pablo en Luca van der Poel, van harte welkom. Dankjewel dat jullie hier naartoe wilden komen. Ja, jullie hebben volgens mij intussen allebei alweer een huis in Limburg, toch? Ja, inmiddels wel. Inmiddels wel. En jullie hebben nog een derde bandlid, Robin. Is die ook alweer in Limburg? Nee, die is naar Deventer verhuisd. Ja. Dus we zijn losgerukt van elkaar. Ja. Luca wilde het eerst verhuizen naar Limburg. Ik ben uiteindelijk als eerste teruggegaan. 1 september vorig jaar. En toen woonde ik in de Uithoek, want Luca woonde nog in Utrecht en Robin die ging naar Deventer. Maar nu Luca ook in Zuid-Limburg is, woont Robin eigenlijk in de Uithoek. En wonen wij eigenlijk... Ja, Robin die moet altijd heel lang rijden als we gaan repeteren. Ja. Ja. Nee, maar ik woon nu sinds, wat is het, 2 maanden of zo woon ik weer in het zuiden. Oh, echt pas net. Ja. Want jullie hadden de studio in Utrecht. Waarom dan toch die keuze om terug te komen naar Limburg? Nou, ik denk dat het idee van mij en mijn vriendin om terug te verhuizen naar Limburg is al 3 jaar oud of zo. Dat begon ergens in coronatijd. Dat we dachten, nou, misschien zijn we uitgekeken op de stad en moeten we eens gaan denken over verhuizen naar Limburg. Toen is dat, heeft heel lang kunnen weken, dat idee. En we hebben ook heel lang gezocht vooral naar huizen. Maar in eerste instantie zochten we naar een huurhuis, maar we konden niks vinden. En dus dat duurde maar en het duurde maar. En uiteindelijk gingen we door allemaal fases van dat we ook alweer prima waren met wonen in de stad. En dan toch weer niet, toch weer wel. En uiteindelijk dachten we moeten gewoon op zoek gaan naar koophuizen. Want dat is gewoon de enige optie. En dat heeft vervolgens ook nog weer heel lang geduurd. Dus het is vooral een heel lang proces geweest. Maar nu eindelijk ben ik gewoon super blij dat we hier wonen hier. En was het voor jou hetzelfde, Pablo? Ja. Dat je dacht eigenlijk altijd al van ik wil nog wel een keer terug? Of? Nee, eigenlijk niet. Ik was heel lang gewoon prima in Utrecht. Maar ik ben ouder geworden. Dat heeft er ook denk ik mee te maken. Maar ik ging ook steeds meer inzien dat als je in een stad woont... en dat geldt niet alleen voor Utrecht. Dat geldt denk ik voor elke wat grotere stad. Je gaat je heel erg conformeren naar die stad. Dus nee... Je kunt niet lekker chill ruim wonen met een tuintje misschien of zo. Maar ik woon wel in de stad. Je kunt niet echt lekker muziek maken, lawaai maken, maar ik woon wel in de stad. En uiteindelijk was die kant, zeg maar ik woon wel in de stad, werd steeds minder waard voor mij. Want ja, als we op tour zijn, is elke avond gekkigheid. En dan kom ik thuis en dan wil ik eigenlijk gewoon lekker chillen. En ik ga dan niet ook nog naar de kroeg. En dus eigenlijk alle faciliteiten die een stad te bieden heeft, daar maakte ik eigenlijk al best wel lang geen gebruik meer van. En toen ging ik nadenken van, wat wil ik nou echt eigenlijk? En toen ik dat een beetje op een rijtje kreeg, toen dacht ik... Mijn vrouw en ik komen allebei uit Zuid-Limburg. En dat is ook toevallig een regio in Nederland waar zo van huizen nog een beetje betaalbaar zijn. En ik ging ineens de schoonheid van Limburg weer helemaal inzien. Dus we gingen hier dan naar het zuiden af en toe. En dan was het echt zo, wow, het is toch wel echt prachtig hier. En uniek in Nederland ook, dat je heuvels hebt. En vooral deze omgeving bij Maastricht in de buurt vind ik echt heel mooi. En Maastricht is een leuke stad. En toen zijn we gaan bezichtigen en toen waren we verliefd. En toen dachten we, oké, we gaan dus terug naar Limburg. Ja, dus voor jullie privé was dat eigenlijk meteen duidelijk. Maar dan moet er ook nog een studio mee verhuisd worden. En dan moet gewerkt worden. Maakt dat voor jullie eigenlijk nog uit, die locatie, vanuit waar jullie werken? Nou, dat is niet zo gek veel eigenlijk. Want daar kregen we wel veel vragen over van mensen. Van, maar hoe doe je dat dan met optredens? Het was grappig, want toen ik verhuisde, waren de eerste 3 optredens die we deden waren in Valkenburg, in Eindhoven en in Maastricht volgens mij. Dus het was ook zo van, ligt er maar net aan waar in het tourschema je zit. Maar in Nederland maakt het misschien wel een beetje uit. Want Groningen is ver. Ja, Groningen is vanuit elke plek ver. Als je helemaal in de auto zit, of je nou 1 uur en 3 kwartier of 2,5 uur rijdt, dat maakt je dan eigenlijk ook niet meer zoveel uit. Nee, en vooral zeg maar, in Europa, en we spelen gewoon ook veel in Duitsland en Spanje en weet ik veel waar, maakt het dus helemaal niet uit. Want je vertrekt en je bent een bepaalde tijd ben je weg en je komt weer terug. En of je dan nou met z'n allen naar Utrecht rijdt of naar Zuid-Limburg, dat maakt dan eigenlijk helemaal geen donder uit. Intussen zijn jullie in de Banca-studio's terechtgekomen in Maastricht. Hoe bevalt dat? Heel goed. Het is echt een super fijne ruimte die we hebben. Het is al een stukje kleiner dan in Utrecht, maar het is wel een stuk hoger. Dus dat geeft al een ruimtelijk gevoel.
En gek genoeg komen we dus eigenlijk met minder ruimte net zo goed uit als de 100 vierkante meter waar we vandaan komen. Want dat was in een werfkelder, dus het was super laag. Je kon het plafond aanraken. Het had ook een hele aparte, maar wel eigen klank, die ruimte. We hebben Het klonk eigenlijk heel slecht, maar uiteindelijk met zo van jarenlang tweaken werd het wel iets heel unieks. Mhm. En de plek was heel idyllisch, maar het probleem was dus dat we op een gegeven moment een yogastudio boven ons kregen. Want we zaten in een kelder aan de gracht. En daarboven zijn gewoon alle panden van de oude gracht. En er kwam een yogastudio boven ons en die moesten dus absolute stilte hebben. En in voorgaande... Dat was niet voor jullie gemaakt natuurlijk. Nee, dus op een gegeven moment dat hun schema werd ook steeds uitgebreider. En op een gegeven moment hadden wij gewoon een blaadje in de studio hangen met alle tijden waarop we geen muziek konden maken. En dat werd zoveel op een gegeven moment. Ja. En ook zo dat je gewoon even naar de studio ging om even iets te tweaken en dan ging ik spelen en dan zo, oh shit, yoga. En dan zo kijken in het schema en zo, oh man, Ja. ik moet weer 1,5 uur wachten. Ja, dan Dan is was het er weer heerlijk. een geüpdate lijst en dan hadden we die niet doorgekregen. Was ik op Zat vakantie, dan kreeg ik een appje zo, kunnen jullie alsjeblieft stoppen met lawaai maken? Ik zo, oké, Luca bellen. Zo, Luca, je moet stoppen. Ja, dan niet is het handig. heerlijk om hier alle ruimte te hebben en al jullie dingen te kunnen doen. Waar zijn jullie mee bezig op dit moment? Wat gaan jullie doen? We zijn heel veel aan het spelen op dit moment. Dus we zijn in de Banca-studio nog niet zo heel veel geweest. We hebben wel een paar keer gerepeteerd. Met Double Cream, het project met de Dawn Brothers, hebben we ook gerepeteerd. En, maar daar hebben we wel opnames voor gepland binnenkort. Ja. En, Double goed. Cream Camp. Ja, Double Cream Camp. Ja. Dan spelen we in Valkenburg. In het Op de- Openluchttheater? Ja, in het Openluchttheater. Ik weet even de datum niet uit mijn hoofd. Eind augustus zag ik. Ik wil Ja, zeggen de 30 augustus 29e, maar dat volgens mij, ja. kunnen mensen vast terugvinden. Dus kaart kopen. ja. En dan daarna gaan we, blijft iedereen slapen. En dan gaan we de dag daarna gaan we afspreken in de bank. Gaan we daar muziek maken en chillen. En ja, dus dat wordt heel leuk. Maar voor de rest is het nu vooral heel veel shows spelen. Dus we zijn druk met Ja. dat. En ik ben zit ook in een verbouwing. Dus ik ben een beetje Alles tegelijk tussen een doen. verbouwing en dan weer naar een show toe. En dan weer terug naar huis. Meteen weer kluskleren aan. Ja, te gek om jullie Gekkenhuis. terug te hebben en om te horen dat jullie zo actief met alles bezig zijn. Jullie hebben ook een documentaire uit, Together at Kerouacs. Ja. Die gaat over de opname van jullie album en die is komende week ook weer te zien bij L1. Dan wilde ik jullie nog even vragen. Ik zag in de commentaren op Together at Kerouacs, The Wolf should have their own festival. Ze zagen jullie muziek en jullie artiesten bij elkaar en die dachten, dit is een programmering. Is dat iets wat jullie misschien nog zouden willen doen? Festival We hebben dat een organiseren? keer gedaan. De Wolffest heette dat. En dat was in Tivoli. Dat was ook zo van echt... Vanuit Tivoli kregen wij een soort carte blanche om te doen wat we wilden. Dat was geweldig. Dat hebben we 2 keer gedaan zelfs. Mhm. Alleen Ja, de tweede keer was een heel kleine editie. Ja, Dus dat was ook de Wolffest 1,5, weet je dat ook? Ja, maar de Wolffest 2 zou zeker vet zijn om dat nog eens te doen. Misschien wel in het Openluchttheater, in het vervolg. Who knows? Ik vind dat echt zo'n leuke plek. Ja. Zo'n speciale plek daar in die rotsen. En dus, ja, dat Het zou heel vet zijn, ja. We hebben nu... Limburg voelt weer als een nieuwe thuisbasis of zo. Eerst woonden we met z'n allen in Utrecht, dus het voelde heel logisch om daar dingen te organiseren. Maar nu zou ik het wel vet vinden om Limburg weer meer als een thuisbasis te zien. En vanuit hieruit vette dingen te organiseren. Tof. Ja, nogmaals, we zijn heel blij dat jullie er weer zijn. Dank jullie wel voor jullie komst, Luca en Pablo van der Poel. Komende week dus Together at Kerouacs, ook te zien op L1 in de Week van de Limburgse Popmuziek. Dit was het voorprogramma. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer.